Wat is Eid al-Fitr? Eid al-Fitr betekent feestdag van het breken van het vasten. Het markeert het einde van de maand Ramadan. Maar laten we praten over Suriname en hoe ze Eid al-Fitr vieren. Enkele moskeeën in Suriname ze bidden 5 keer per dag en het duurt 10 tot en met 15 minuten. Na het bidden gaan ze lekker eten met hun families. De meeste kinderen krijgen geld.